Er wordt veel van ons gevraagd. Hoe gaan we daarmee om? Hoe blijven we gezond? Deze filmpjes zijn een zoektocht naar wat iemand veerkracht geeft. Hoe houden deze mensen regie over hun leven met de uitdagingen die op hun pad komen? Ik ben Paul Lomans. Ik ben coach en trainer. Ik geef trainingen stressontknoping. Stressontknoping is een methode die ik zelf ontworpen heb, die ik zelf ontdekt heb, zal ik maar zeggen. Ik mediteer heel veel. Ik heb een zen-achtergrond. Ik ben zen-monnik. En de hele methode die poogt eigenlijk uit te leggen hoe je stress kunt kwijtraken, maar vooral ook hoe je kunt voorkomen dat je stress krijgt. Onder veerkracht versta ik dat je een goede balans weet te houden tussen in je energie, tussen het geven van je energie en dat je ook de tijd geeft dat energie weer terug mag komen. En dat je ook een soort van innerlijke barometer hebt waarmee je daarnaar luistert. En je mag gerust af en toe een keertje tegen de bovengrens aan zitten. Dat komt af en toe een keer voor. En dan kun je daar niks aan doen. Maar die buffer moet je eigenlijk hebben, vind ik, dat je dat kan hebben. Dat het dan geen paniek wordt. En dat je dan weer teruggaat naar een veilige marge. Wat ook een belangrijk aspect is met veerkracht, is dat je erin slaagt om dingen goed te verwerken. Bijvoorbeeld vorig jaar is mijn broer overleden. En mijn broer, het is eigenlijk ook een spirituele broer, want hij deed heel veel met spiritualiteit. Ook op een hele mooie, intense manier. En ja, dat hij overleed, het kwam als een donderslag bij helderheid. Het ging heel snel, binnen een paar maanden was hij weg. Maar dat heb ik heel goed weten te verwerken. Ik heb een paar keer heel erg moeten huilen. En daarna ben ik op de lijn van de liefde gaan zitten. Ik kan mijn broer heel goed voelen. Zijn liefde is in mij aanwezig. Ik mis hem misschien een beetje, maar niet echt. Nee, ik kan hem voelen. Nou, en dat leer ik andere mensen ook. Dat is zo goed als je weet hoe je iets kunt verwerken. En dat je het echt verwerkt. Zodat je daarna met een warm, liefdevol gevoel in je hart verder leeft. En niet met een zwart, leeg gat in je hart zit. Ik geef aanwijzingen hoe goed om te gaan met tijd. En dat is echt het geheim van balans. Goed omgaan met tijd. Tijdsurfen is mijn methode. Hè? Tijdsurfen. En het bestaat uit 7 aanwijzingen. En tijdsurfen betekent dat je werkt vanuit rust. Rust als vertrekpunt. En tijdsurfen zegt eigenlijk niet van, om je te kunnen concentreren op wat je aan het doen bent, moet je juist erg veel extra moeite doen, want dat kost energie. Tijdsurfen zegt, zorg dat je al je stoorzenders kwijtraakt en dan ben je vanzelf geconcentreerd. Dat betekent dat je dus echt goed organiseert, dat je voorkomt dat je voortdurend onderbroken wordt. Of als je onderbroken wordt, dat je dat op een manier doet dat het je niet leegzuigt. Witjes is de allerbelangrijkste wel. Witjes betekent dat je eventjes 2-3 minuutjes eruit gaat. Door de dag heen, telkens eventjes korter uit. Als ik een witje neem, dan krijg ik bijvoorbeeld dan krijg ik goede ideeën. Dat is bewust gebruik maken van het onbewuste. En omdat ik dat heel veel doe, kost mijn werk mij heel weinig energie. En dus als je het hebt over veerkracht, ik gebruik eigenlijk heel veel onbewust denken. Dus dat ik het op een goede manier uitzet. Een ander ding wat ik doe is, ik probeer de dingen op het juiste moment te doen. Dus ik ben heel gevoelig voor het moment. Welke actie past het beste op dit moment en past het beste op dat moment? Want als je, zou ik maar zeggen, iets heel intens doet en je wisselt het af even met iets wat minder intens is, dan blijft je energiebalans goed. Nou, en dat is wat ik de hele dag eigenlijk aan het doen ben. Het gaat vanzelf, omdat ik me op dat spoor zet. Dat is tijdsurf. Mijn tip zou zijn, inderdaad, maak jezelf telkens weer los ook van wat je aan het doen bent. Zorg dat je er telkens van loskomt. Dat zou mijn tip zijn. Ik weet het niet, ik weet nog niet precies hoe het verder gaat. Ik laat het even los. In plaats van, ik wil het klaar hebben, ik bijt me erin vast, dit moet klaar. Nee, even loslaten. Even loslaten en dan komt het vanzelf. Hoe houd jij je regie over je leven? Hoe houd jij jezelf veerkrachtig?